leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering. Heel Holland bakt voor heksen. Vandaag gaan we soep maken. Heksensoep. En je merkt al, mijn gewit valt bijna uit mijn mond. Maar die gaan we lekker in de soep doen. Want dat smaakt onwijs lekker. We gaan natuurlijk nog veel meer in de soep doen. Daar gaat het liedje over. En misschien kunnen jullie helpen in de klas om het mee te doen. Even kijken hoor. Oh, hier is mijn pan. Kijk, hier is mijn pan en mijn diertjes. Oh, wat leuk dat jullie er ook zijn. Doe even deze. Nou, glijp even mijn gewit erin. Zo, dan praat het makkelijker. Lekkere bordjes. Kippenklavies. Ook lekker erin. Ik heb hier nog een heerlijk oog. Ook altijd erg lekker. Zo. Goed. Zing jij mee? Mooi. Het heet dus 7 heksen, hè? Komt-ie. Zeven heksen bij elkaar maken een heel vreemd soepje klaar. Ze dansen om de ketel, maar wat een pech. Eentje neemt de slok, vloek, nou is ze weg. Spinnenkop met spruitjes, knekel met kandij. Die soep is nog niet goed, ze doet er nog wat bij. Wat gaan we erbij doen? We gaan een verse regenworm erbij doen. Die mag je tekenen op je blaadje. Een lekkere verse regenworm. Zes heksen bij elkaar maken een heel vreemd soepje klaar. Ze dansen om de ketel, maar wat een pech. Eentje neemt de slok, nou is ze weg. Spinnenkop met spruitjes, knekel met kandij. Die soep is nog niet goed, ze doet er nog wat bij. We doen daar de haar van de zwarte kat bij. Dus je mag een haar van een zwarte kat nu gaan tekenen. Heel goed. Vijf heksen bij elkaar maken een heel vreemd soepje klaar. Ze dansen om de ketel, maar wat een pech. Eentje neemt de slok, vloek, nou is ze weg. Spinnenkop met spruitjes, knekel met kandij. Die soep is nog niet goed, ze doet er nog wat bij. Zo lekker, hè? Even uit mijn neus halen. Een groene snottenbel. Ah, lekker! Vier heksen bij elkaar maken een heel vreemd soepje klaar. Ze dansen om de ketel, maar wat een pech. Eentje neemt de slok, vloek, nou is ze weg. Spinnenkop met spruitjes, knekel met kandij. Die soep is nog niet goed, ze doet er nog wat bij. Ah ja, lekker! Dat zijn die dingen aan je voeten en aan je handen. Dat zijn vratten. En als je ze dan los gaat pulken, dan krijg je schaapsel. Dus vratten schaapsel doen we er nog even in. Even zo, hoor. Ja, zo zit erin. Drie heksen bij elkaar maken een heel vreemd soepje klaar. Ze dansen om de ketel, maar wat een pech. Eentje neemt de slok, vloek, nou is ze weg. Spinnenkop met spruitjes, knekel met kandij. Die soep is nog niet goed, ze doet er nog wat bij. Dat zijn van die konijnen. Die heb je van die hele kleine dropjes. Die dropjes, dat zijn konijnenkeutels. Oh ja, konijnenkeutels. Die zijn ook erg lekker in de soep. Doe ze er maar in, hoor. Teken ze maar. Heerlijk. Twee heksen bij elkaar maken een heel vreemd soepje klaar. Ze dansen om de ketel en wat een pech. Eentje neemt de slok. Vloek, nou is ze weg. Spinnenkop met spruitjes, knekel met kandij. Die soep is nog niet goed, ze doet er nog wat bij. En als laatste ingrediënt doen we er voetschimmel bij. Heerlijk! Teken maar mijn voet met voetschimmel. Oh, het is zo heerlijk! Eén heksje lacht gemeen.
keken, maar ze lachten vlug. Want daar zijn opeens de heksen terug. Spinnenkoek met spruitjes, knekel met kandij. Wat een goede soep, daar hoeft niks meer bij. Oh, even proeven hoor, even lekker proeven hoor. Oh, heerlijk. Ah, even mijn gebit, dat is, ligt er ook nog bij. Zo. Proeven hoor. Oh, er zitten ballen in, er zit soep met ballen, lekker zeg. Ah, ah, ah.